Basisschoolbaan uit Anjem leren meer over het meidjen van bouwmateriaal uit plastic wei. Een initiatief van The Great Plastic Bake Off. Het wordt gehouden in de haven van Lauwerszeg. Daar begin 2024 zelfs een mobiele fabriek komt, die het afval verwerken zal en ombouwt naar een bouwproduct. Het onderwerp recyclen is wel bekend bij deze baan. Nou, we scheiden ons afval. Daar zijn we heel bewust van. Dat leren we de baan ook. Oud papier wordt verzameld, zelfs oud ijzer wordt gebruikt in het dorp. En op die manier maken we de baan bewust. Hier in Nederland bescheiden we het plastic. We gaan het niet allemaal in één container doen of we gaan het op straat gooien, dus wij scheiden het al. Op dit stuit demonstreerde de Great Plastic Bake Off had een proces van de bouwmaterialen onder de leerlingen en volwassenen. Maar van tak komt hier al, zal er officieel bouwmateriaal maken worden. Plastic wordt verzameld met clean-ups, met kinderen, met de bedrijven rondom. Producten hebben we bedacht samen met de haven zelf, maar ook met het Werelderfgoedcentrum wat nu wordt gebouwd. Daar komen de producten dus ook zeg maar in terug. Ja, dat is ook plastic, hè? De ambitie van het bedrijf lijkt net alleen nog in Nederland. Het project is wereldwijd en hoop het hier nog volle meer mee te bereiken. Dit is eigenlijk een blok die we gaan toepassen in Afrika, waarin het probleem nog groter is. Want hier hebben we toch nog afvalverwerkers, recyclaars. Die zijn daar niet. Dus daar is de impact heel groot als je het plastic verzamelt. Daar mensen die nu geen baan hebben het fabriekje laten runnen. En daar producten uithalen waar ze hun eigen huisje mee kunnen bouwen. Dus dat is eigenlijk onze missiegedreven doel. De leerlingen krijgen ook een demonstratie over de Waste Shark. Een drone waarmee het plastic uit het watervisken worden kan. Een uitvinding die het goed van pas komt. Want 80% van het plastic komt uit het water. Ik denk dat het echt wel een toekomst is. Er wordt ook komt steeds meer vragen ook vanuit Rijkswaterstaat om te gaan bouwen met producten die er al zijn. Dat je niet opnieuw, zeg maar, dat noemen we dan virgin, dus nieuwe materialen gebruikt, maar dat je gewoon bestaande materialen gebruikt en gaat recyclen.